Niet eens 10%, een dramatisch slecht cijfer. Oh, dit komt hard aan. En meer nog dan het resultaat, de link die men lijkt te maken tussen ons en de schandalige praktijken van het cumuleren van mandaten en zelfverrijking bij de PS. Dat zijn namelijk praktijken waar wij precies van gruwen, waar wij al lang maatregelen tegen genomen hebben. De SPA heeft haar Limburgs provincieraadslid Ahmed Koch uit de partij gezet. Volgens de tuchtcommissie van de SPA kwam hij jarenlang de verplichtingen die bij zijn mandaat horen niet na. De Gentse burgemeester Daniel Termont blijft erbij dat hij helemaal niets te maken heeft met de failliete Optima Bank. Wel geeft hij toe dat hij 3 keer een zakenreis heeft gemaakt op kosten van Optima topman Jeroen Piqueur. In maart 2004 en 2005 ben ik als schepen van de stad Gent heen en weer gereisd naar Cannes, naar en van Cannes, om daar met collega's op de internationale vastgoedbeurs Mipim te vervoeren. De imago-schade van de zaak Optima voor de partij SPA is haast even erg als die van het Augusta-omkoopschandaal destijds. Dat zegt Bruno Tobak, de vorige SPA-voorzitter. Goedemiddag. Na het Publifin-schandaal in Wallonië duiken nu ook in Vlaanderen verhalen op over riante vergoedingen voor lokale politici die optreden als bestuurder. Tom Balthazar van de SPA en Christophe Peters van Open VLD. Hij zit daar voor dat keihard voor te werken. Tom Balthazar heeft intussen ontslag genomen als schepen en als lijsttrekker van zijn partij voor de gemeenteraadsverkiezingen van volgend jaar. De lijst samen is een samenwerkingsverband tussen SPA, Groen en mensen van daarbuiten. U bent formeel, hij gaat vanavond zijn ontslag aanbieden als kandidaat. Ja, dat heeft hij ook bevestigd aan ons. Zoals jullie weten heb ik vandaag mijn ontslag aangeboden op de samenlijst aan mijn partij. Samen is niet meer. Groen trekt de stekker uit samen, de Antwerpse kartellijst met SPA. De lijst die Groenen en Socialisten samen hadden gevormd om naar de Antwerpse gemeenteraadsverkiezingen te trekken in oktober, is vanmiddag door Groen opgeblazen. Heeft het Gentse stadsbestuur de Gelamco Arena gebruikt als decor voor duistere zaakjes? Zwijg! Zwijg, alsjeblieft, zwijg!